Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Goedenavond. Goedenavond, Reinier. Wie ben jij? Vertel. Ik ben Diego Gulpers, 38 jaar. Ik woon in Kerkrade. Samen heb ik een vrouw, Mandy. En ik heb 2 knappe dochters, Devi en Luna. Goed, zodat je die even meldt, want anders dan kom je straks thuis en dan heb je een probleem. Juist. Goed, we hebben het hier niet zo vaak over sportitems. Alhoewel, we hebben het al over het schieten met de buks gehad, het schieten met de handboog gehad. We hebben het over kata no kata gehad, een speciale judo-vorm. En zo gaan we het vanavond ook over iets hebben waar Diego van vindt van nou, dat mag wel eens een keer de aandacht krijgen. En toen hij me daar een aantal maanden geleden over aansprak, toen zei ik van nou, dat gaan we doen. En vanavond zit hij hier. Diego, hoe is het ooit begonnen? Vertel. Ja, dus eigenlijk toch een beetje vanuit mijn vader is dat grootgebracht geworden. Thuis stond altijd jaren 80 muziek op en het sport. Dus ja, ik heb nog een oudere broer en die kreeg toen een fiets. En ik moest toch mee naar die wedstrijden. En toen hebben ze voor mij ook dus een fietsje aangeschaft. Een fietsje? Een fietsje, dan een klein fietsje, klein mannetje. Ik was een jaar of 9. En van tevoren natuurlijk altijd gevoetbald. En ja, de teamsport, ja, dan switch je over naar de individuele sport. En ik moet zeggen, dat heeft me goed bevallen. De eerste wedstrijd werd ik gelijk tweede. En dan ben je eigenlijk als klein mannetje ben je meteen verkocht. En win je, krijg je meteen een grote beker. En ja, dan is de toekomst, ja, dan weet je waarvoor je gaat. Was de beker zo groot dat je daar al meteen mee omviel? Nou, dat nog niet, maar ja, hij was wel groot. En daar ben je heel trots op. En ja, daar ben je eigenlijk meteen verkocht voor de komende jaren. Maar je zegt wedstrijdrijden, ja, je hebt toch eerst je ergens moeten aanmelden, lijkt me zo, hè? Ja, dichtstbijzijnde club was toen Maaslandser. Die zitten in Geleen, Sittard, bij de Glanerbroek, waar je ook kan schaatsen. En na dit tweede jaar, toen ik jeugdrenner was, kwam Wielerclub Zuid-Limburg op de proppen, zeg maar. En dan komen echt die jonge renners van Heerlen, Landgraaf, Kerkrade. Dus eigenlijk de Parkstad jongens. Ja. En ja, dan is dat één grote familie. Dan reis je al die wedstrijden en het hele land rij je helemaal af. Brabant, Zeeland, al die landelijke jeugdtoernooien. En categorie 3, daar ben je 10 jaar. Categorie 4, 11. En dat gaat tot categorie 7, zeg maar. En hoe ouder je wordt, des te meer tegenstanders je hebt. Dus op een gegeven moment, categorie 7, rij je met 75 andere tegenstanders die ook van de sport willen genieten. Als zo'n sliert renners voorbij kwam, hè, en het was dan slecht weer. Weet je wat ik altijd zo lekker vond ruiken? Volgens mij heette dat sloan. Ja. Hè, als je zo'n weer had als vandaag, hè, het regende dan en dan kwamen die mannen langs en dan rook je. Wat is dat precies om de benen warm te houden? Ja, een hele mooie term. Wij noemden het spaghetti saus. Weet je wat? Wij vonden het mooi om lekker geoliede en bruine benen te krijgen. En ja, mijn vader liep dat helemaal mooi en dat was professioneel. En gewoon heel mooi gesoigneerd, mooie witte sokjes, zonnebrilletje, lekker bruine beentjes. Ja, dan krijg je al moraal. En dan, ja, dat is ook natuurlijk een beetje, ja, prachtig, toch? Ik had het in het voorgesprekje net even met hem erover. Hè. Het regent pijpenstelen vandaag. En ik zei aan hem, ik zeg Diego, als je nou wist dat het de hele dag regende en je wist dat je op die fiets moest, wat deed je dan? En dan had ik het over dat smeersel natuurlijk, voor op die benen. En toen kwam hij met een goede tip. Nou ja, zegt hij, weet je wat ik ook deed? Dus die ben ik even vergeten. Nee, wat deed ik nog eens? Even warm. Ja, even op de rollen, even warm rijden, dat je toch warm bent voordat je de kou in gaat. En ja, het moment dat als het regent, dan wil je helemaal niet denken aan fietsen. Ja. Dus ja, het is gewoon dus je was een mooi weerfietser? Dat kan je wel zeggen, anders daarom zit ik ook hier. Hè? Omdat het buiten regent? Nee, maar het is een hele harde sport. De mentaliteit, als er 5 uur getraind moet worden, dan moet je niet nadenken. En dan moet je gewoon 5 uur trainen. En als je dat 1%, 2% laat liggen, ja, verdere toekomst. Ja, het is een heel klein lijntje. Dus ja, ik bedoel, ja, je moet er alles voor geven. En topsport is gewoon keihard. Op zondag werden de meeste wedstrijden gereden, toch? Ja, zaterdag en zondag. Dus ja, door de week gewoon trainen. Dus eigenlijk met de ploeg ook trainen. En hoe kleiner je vanaf categorie 3, dan ben je 10 jaar, 11 jaar. En dan is dat, naarmate is dat niet zoveel. Maar naarmate je ouder wordt en ja, toch meer daarvoor moet doen, ja, dan leef je ook meer ervoor. En dan gaan er uren in zitten en heel veel tijd en energie natuurlijk.
En je moet er veel voor laten. Je moet er heel veel voor laten. Dus alles, het eten. Ik bedoel, al die kinderen die zijn tegenwoordig allemaal buiten. Maar je bent altijd gewoon op tijd in bed. School was belangrijk op dat moment. Dus ja, je leefde volledig voor de wielersport. En ook, al die generatiegenoten van mij, die hadden allemaal één droom. En dat is profielrenner worden. Alleen, wat ik al zei, dus voor een heel klein select groepje is dat weggelegd. En hetzelfde is dat met profvoetballers. Iedereen ziet maar gewoon een rijkdom en iedereen auto's. Maar je moet er echt heel veel voor laten. En dat is natuurlijk dat is prachtig. Ik zeg altijd, de wielrenner wordt het slechtst betaald. Als een tennisser die speelt even 3 uurtjes en die harkt een hele hoop binnen. En nu is dat natuurlijk een andere tijd. Maar vroeger, die werden gewoon onderbetaald, die mannen. Want die zaten gewoon 6, 7 uur op de fiets, hè? Als je ziet dat de beste wielrenner van de wereld op dit moment, Tadej Pogacar, die wat de Tour de France heeft gewonnen, Ronde van Italië, wereldkampioen, wat die ervoor doet, die heeft op jaarbasis 6 tot 8 miljoen. En als je een Cristiano Ronaldo, vergelijk het even wat je zegt, de voetballer 180 miljoen. Ja, dat tikt wel even aan. Ja. Maar van 6 tot 8 miljoen kan je ook mooi leven. En als je ziet die jongens, wat die ervoor, die komen overal elkaar. Dus, en die pakken natuurlijk die criteria ook mee. Hè? Zo snel als ze uit de Tour zijn, dan doen ze dat op die manier. Dan gaan ze daar bijvoorbeeld 40.000, 50.000 euro pakken. Maar ja, wat is dat dan ten opzichte van een voetballer? En ten opzichte van mij, ik heb toen ook een profronde mee mogen rijden. Toen de Tour de France is afgelopen, reed ik de ridderronde van Maastricht. Ja. En had ik 250 euro startgeld. Nou. Dus wat een verschil dan met die 40.000 daar. Ja. Dus, Diego, het wielrennen was voor jou eigenlijk een goede uitlaatklep. Ja, zeker. Op het moment, ik was een jaar of 12, zijn mijn ouders uit elkaar gegaan. En ik richtte me volledig op de sport. Ik ben bij mijn vader blijven wonen en die heeft natuurlijk dag en nacht heeft hij voor mij klaargestaan. Kijk, en dat mag wel eens even... dan verdient wel even een applausje. Want absoluut. Al die ouders die met kinderen gaan sporten... Ja. En die kinderen moeten brengen en halen en betalen... En wellicht nog wat sponsoring binnenhalen... om iets bepaalds te kunnen betalen. Ja, chapeau voor die mensen die dat allemaal doen. Maar ga verder. Even snel door je carrière heen. Op een gegeven moment bij een jaar of 14, 15... je richt je volledig op de sport. Het gaat heerlijk. Je wint 4 koers op een maand tijd. Dat is gewoon hartstikke goed. Dus daarna word je door een Belgische ploeg word je gecontracteerd. Nou, mooi. Dus de beste 3 ploegen van België op dat moment bij de junioren. Dus dan kom je al bij de junioren terecht. Bij een jaar of 16, 17, 18. Zaten er al veel Belgen of waren er ook Nederlanders bij? Er zaten ook 2 Nederlanders bij die uiteindelijk wel de Tour de France hebben gereden. Michel Kreder en Dennis Kreder waren 2 neven. En dan van Den Haag die jongens. En die hebben wel dan een van de 2 velden top bereikt. En ook veel goede Belgen natuurlijk, wat ook later de Tour de France hebben gereden. Ik heb mijn hele jeugd heb ik trouwens met Marianne Vos gefietst. Aha. En als je die naam niet kent, dan... ja, tuurlijk wel. Tuurlijk, kijk, dus in het wielrennen, het is natuurlijk ook de mannen, maar de vrouwen, het is ook prachtig van naar te kijken. En wat die vrouw voor elkaar heeft gepresteerd. Hebben we allemaal kunnen zien, hè? Wat die afgelopen weekend gepresteerd hebben. Ook dat nog eens, het WK Gravel. Ja, dat was ook weer iets apart. Maar dat waren de mooiste herinneringen. Kijk, als je natuurlijk ver in België een wedstrijd hebt en je wint, zeg maar. Ja, dan doe je natuurlijk met z'n tweeën. En dan is het terugweg is voor mij het mooiste. Dan met je vader natuurlijk, daarvan kan ik genieten. Hoe zag dan zo'n morgen onderweg naar die wedstrijd uit? Vertel, we willen het even van je horen. Ja, je staat gewoon vroeg op. Alles, ik hoef alleen maar te fietsen. Alles is voor je gedaan. Alleen maar, zeg je. Je hoeft alleen maar te trappen. Dus eigenlijk, er staat dan 1 team achter. In dit geval was dat dan mijn vader alleen. Maar die werkt dan ook nog 40 uur. Misschien wel 60 uur voor mij. Voor die sport natuurlijk te kunnen beoefenen. Ja, we hadden geen sponsors in dat geval. Dus dan kwam die Belgische ploeg naar de rand wel goed van pas. Maar als je ziet, natuurlijk in elke ouder... die jongens die de kans hebben gekregen. Ja, een dikke chapeau. En ik hoefde alleen maar te fietsen. Alles werd voor me gedaan. Reservewielen, de hele wagen vol. En trappen maar. Ja, dat moest je dan wel nog even doen natuurlijk. En dan had je slechte benen en dan kon je dan een half uur naar huis. Ja, goed. Slechte benen, hoe voel je dat als je slechte benen hebt? Ja, dat
ja, dat voel je op een gegeven moment. Dan heb je dikke, zware benen en dan loopt het niet soepel. Maar dan ben je dus al bijvoorbeeld 30 of 40 kilometer 40 onderweg. kilometer verder, maar ja, je kan ook slechte benen in het begin hebben. En dan rij je vanzelf die benen los en dan soepeler. Ja, het zijn wedstrijden van 170 kilometer. En dan kom je toch in een groot peloton van 160 man. En als je daar 6e van wordt, ja, dan kan je zeggen, ik ben 6e geworden dit weekend. Ja. Maar dat gebeurt van alles. Je rijdt door alle dorpjes. En vooral in België, het Vlaanderen. De kasseien. De kasseien, de korte klimmetjes. Eigenlijk ook de kleine ronde van Vlaanderen hebben we gereden met junioren. Daar rij je eigenlijk met de top van België en de top van Nederland rijden samen. Ja. En nog af en toe een buitenlander ertussen, Duitsers. Dus dan zit je op heel hoog niveau. Dan, En dan wordt het inderdaad, stapsgewijs wordt het steeds moeilijker en moeilijker. En dat is wat ik zeg, niet die 100%, als je er niet voor 100% voor leeft, of je laat wat los, met je voeding of andere dingen, ja, dan ga je dat weekend merken. Dus een frietje tussendoor, dat ging niet? Nee, wel daarna misschien, maar... Ja, dat was dan om de calorieën erbij te doen. Juist. Dus, waarom vind jij het zo belangrijk dat dat meer aandacht moet krijgen hier in de Parkstadregio? Ja, op dat moment is ook hier, er is geen club hier in de buurt. We hebben hier nog geen kilometer van de studio is Megaland terrein. Het wordt alleen maar voor evenementen gebruikt, zoals Pinkpop. Maar wij hebben natuurlijk ook als jonge kindjes zijn we altijd op die baan geweest. Het is een baan van 1,8 kilometer, zonder verkeer, zonder drukte. Ja, ik zou zeggen, scholen, gemeentes, promoot dat. Om toch die jonge kindjes ook dat gevoel eens te kunnen geven. Dat die ook eens op een renfietsje en een helm, dat die toch eens gewoon het gevoel kunnen hebben van, hey, hoe is dat? En tegen elkaar kunnen racen. Dan doelloos over straat rondrijden. Ja, met gevaarlijke situaties van dien, zeg maar. Dus ik heb zelf 2 dochtertjes. En als die dadelijk wat ouder zijn, ja, ik promoot dat zeker. Dat die toch hun eigen kampioenschapjes kunnen rijden. En via dat de scholen dat meer moeten promoten. Misschien is dit wel iets voor de gemeente Landgraaf. Ook in het kader van bewegen. Hè? Ja. De kinderen moeten meer bewegen. Hè? De obesitas, helemaal hype. Misschien kunnen ze er ook nog subsidie voor krijgen. Om daar iets te organiseren. Al is het maar een paar keer per jaar. Ja. Hè? Maar dat ze toch daar bijvoorbeeld in het weekend kunnen fietsen. En natuurlijk met begeleiding van ouders op het moment dat de kinderen jonger zijn. Hè? Dat ze daar veilig kunnen fietsen. Zonder rondracende auto's en fatbikes en weet ik wat allemaal. Ja, ik vind het wel een goed idee bij jou. Ja, maar niet alleen jongeren, ook senioren. Ik bedoel, op oudere mensen, ik bedoel boven leeftijd. Dat die gewoon toch een ontmoetingsplek daarvan kunnen maken. Ik bedoel, het is zo'n mooi terrein. Je kan er zoiets moois van maken. En ja, organiseer het gewoon. Organiseer 3 keer per jaar zo'n Olympiade. En maak er... Een wat? Gewoon een soort kleine Olympische Spelen voor kleine kindjes. Met renparcoursjes, dat ze kunnen rennen. Of een voetbalcircuit, of van alles wat. Kijk, er zijn genoeg instanties in de Parkstadregio die met name in deze regio zijn het proberen om de mensen gezonder te laten leven. Dan vind ik dat dit hier ook een onderdeel van zou kunnen zijn, hè? Zeker. De jeugd heeft de toekomst. Dus die moeten niet alleen maar achter een computertje zitten en op een kamertje afgesloten zitten. Die moet je promoten. Die krijgen van het sporten ook meer zelfvertrouwen. Ze voelen zich lekker. En ook natuurlijk het socialiseren, natuurlijk, dat ze bij elkaar zitten. Dat is alleen maar goed. Ik zeg altijd, ik heb altijd een kantoorbaan gehad. Hè? En ik heb een fase gehad in mijn leven dat ik een renfiets had. En dat ik na mijn kantoorbaan, na het eten, wat natuurlijk hartstikke slecht is, die zou eigenlijk voor het eten moeten gaan. Maar ik ging dan na het eten rond 1:07. Dan ging ik met een vriend van mij het Bergenland in. Heerlijk. Op die renfiets. Heerlijk. En dan chasen met dat ding. En dat je vermoeid en lekker nat bezweet thuis kwam. En dan ging je onder de douche en dan was je herboren. Ja, juist, het gevoel dat je leeft. Ik bedoel, het is zo mooi. We wonen hier in zo'n mooie omgeving. Zuid-Limburg, jongens. Ik zou zeggen, pak die fiets en ga die omgeving eens verkennen in plaats van in de auto van mijn scooter. Je komt op zoveel mooie plaatsjes. Dat is te mooi voor waar te zijn. Je ziet hier alleen maar fietsers uit boven in Nederland, wat hier onze omgevingen onveilig kunnen komen maken. Ja. Natuurlijk ook wielrenners worden geassocieerd van natuurlijk... die rijden kriskras door elkaar. Ook natuurlijk door het verkeer.
Maar ik zou zeggen, pak die fiets en ga van die bank af. En geef wel die paar tientjes voor die helm uit. Hè? Absoluut, want val jij verkeerd, dan heb je hele grote problemen. Juist, het is natuurlijk ook een hele gevaarlijke sport. 2 weken geleden nog op het wereldkampioenschap in Zurich, Zwitserland. Een meisje van 18 jaar verongelukt. Ja, triest, ja. Heel triest. Het gebeurt helaas genoeg te vaak. Maar ja, goed, de sport zal het moderniseren. Dus ik zou zeggen, toch een helm opzetten en dat is het belangrijkste wat er is. Diego, nou heb je op een gegeven moment die carrière gehad, maar zo'n lichaam wat gewend is om continu bezig te zijn, hoe train je dat af? Ja, het lichaam was al mooi afgetraind. Nou heb ik gewoon een sixpack. Nee, zo bedoel ik dat niet. Je zit in dat ritme. Hoe train je dat af dat je... De sporters hebben sowieso al van nature een grotere hartspier. Dus ja, om meteen direct te stoppen met sport, dat is geen optie. Nee. Dus inderdaad, daar kan je alleen maar hartproblemen van krijgen. Omdat je natuurlijk die prikkels weer nodig hebt. Dus je bouwt gewoon een beetje rustig af. Naderhand ben ik ook nog door blijven fietsen, recreatief. Dus gewoon lekker fietsje pakken en het heuvelanden. Daarna heb ik de wielrenschoenen voor de hardloopschoenen heb ik, vervangen. Oh ja. En ik heb een tijdje ook nog even hardloop gedaan. Dus trappen, snowboard, ja. Op en af, hoe vaak? Ja, dat heb ik 10 keer gedaan. Dus, wat, achter elkaar? Achter elkaar, ja. Oh, nee, dat is een wedstrijd. Dat is een trappenmarathon. En daar heb ik de 10 kilometer aan mee gedaan. Dus dan ren je omhoog en dan, of rennen. Ja, dan 5 keer dan loop je omhoog. Ja. En ik bedoel, ook nog een 10 kilometer wedstrijd gerend ben je voor STB. Dat is ook een Landgraafse renvereniging. En dan 10 kilometer 36 minuten 19. Valsplat omhoog. Ja, top 6 volgens mij. Ja. Dus het sport... Dat was toevallig ook een item wat dit weekend uitgebreid op televisie is geweest. Hè, daar bij Snowworld, die trappen. Ook voor de jeugd te bewegen om dat vaker te doen. Hè? Ja. En dat is ook precies wat jij zegt. Van, de jeugd moet meer gaan bewegen. Ja, zeker. Ze moeten sowieso van de bank af. Van de hokken af. Ja, niet op die bank leggen, want dat bereik je niks mee. Nee. Het is gewoon heerlijk. Je hebt zelfvertrouwen, je voelt je lekker. Dus wat je zegt, je stapt het 's avonds onder de douche na een training. Ja, dat voelt je een heerlijk gevoel. De meeste mensen gaan naar de gym. Ja, ik bedoel, iedereen heeft zijn uitlaatklep. Wandelen in de regen, zeggen ze, zou ook heel gezond zijn. Hoewel iedereen natuurlijk die zegt, in de regen, nee, maar het schijnt heel gezond te zijn. Ja, maar dan liever in Schotland. Dat je een beetje wat te kijken. In de Highlands. Diego, wil je nog ergens op terugkomen? Of hebben we alles gehad? Eigenlijk een beetje zover alles gehad. Nogmaals, ik wil een beetje benadrukken dat ik toch dankbaar ben dat ik deze sport heb mee mogen maken van dichtbij. En natuurlijk alle mooie momenten, ook slechte momenten. En natuurlijk zware valpartijen. En groeten aan Marianne Vos trouwens. Hè? Ja, die heb ik inderdaad een paar weken geleden met de Tour de Femme. Ik heb er nog gesproken. Ik deed mijn bril af, ik had een zonnebrilletje op. Ja. En mijn dochtertje wou met haar op de foto. Ik zeg, herken je me nog? Ik zei, ja, nu wel, ja. Ja, dus dat is mooi. Het is misschien leuk als je haar dat item stuurt. Als het morgen en wie weet, mijn dochters kunnen dadelijk alles met sport. Het maakt niet uit. Ik sta helemaal voor ze klaar. En welke sport het ook is, ik stimuleer het zeker. Ik vind het prachtig dat jij vandaag even je vader in het zonnetje hebt gezet. Dat toch een man is geweest... die jou de sport heeft aangedragen... en alles ervoor gedaan heeft om jou te kunnen laten doen wat je hebt kunnen doen. Ja, zeker. Zonder ouders is het, of zonder vader in dit geval was het, dan is het niks. Hè? Dat zie je bij Max Verstappen, dat is overal zo. Dus, We gaan afsluiten met de magische woorden. Bedankt voor de komst naar de studio. Adieu, waar. Zie!